We zijn nu aangekomen in het hele mooie stadje Sluis. Maar waarom zijn we nu hier in Sluis? Kom, ga meekijken met mij. Jongens, wat vinden jullie ervan om hier te mogen schaatsen? Ja, leuk. Dat het kan. Dat je het kan? Ja, en kan je goed schaatsen? Ja. En weet je? Ja. Maar er zijn wel hulpmiddelen voor, hè? Zeker, die beren zijn echt handig. Die beer is handig. Zeker. Daar heb ik net opgezeten. Ja. Dat zagen we, ja. Hey, gaan wij nog een rondje doen, maar eerst onze... Wie is de draaiende motor achter dit grote evenement? De middenstandsvereniging Sluis doet sinds 2014 doen we de schaatsbaan organiseren. Van wanneer tot wanneer kunnen ze hier schaatsen? Ze kunnen schaatsen vanaf afgelopen 17 december tot en met 7 januari. Ik denk dat de kijkers hier veel plezier aan beleven. En zeker naar Sluis komen. En jullie hebben gigantisch mooi werk neergezet. Van alle scholen, neem ik aan, die mogen hier ook komen schaatsen. Hoeveel kinderen komen er hier op het ijs? Ja, we nodigen vanaf deze week, dan van maandag tot en met vrijdag, nodigen we alle scholen uit de gemeente Sluis nodigen we uit. En dat zijn er ongeveer 860. Dat is heel wat. Ja, en dat is ook leuk, hè. Kijk, de winters worden warmer. En ja, dan is dit natuurlijk een mooie geste om de kinderen allemaal toch van het ijs te laten genieten. En het is echt ijs, geen kunstijs of van dat plastic? Daar zijn we ook een van de weinige unieke schaatsbanen in natuurlijk, hier in Sluis. Ja, er zijn andere plaatsen die dus kunststofbanen hebben, maar wij gaan echt voor echt ijs. Ik vind schaatsen moet je op echt ijs doen. Ja. En er is zeker verschil in, denk ik, hè? Er is absoluut veel verschil in. Kan je het verschil uitleggen, Jean-Pierre? Want ik kan niet schaatsen. Ja, als je kunststofbanen hebt, het glijdt niet zo lekker als ijs natuurlijk. Maar wat is het nou leuker als je komt aanschaatsen en je remt en het sneeuw vliegt om je oren. Dat is de belevenis van het echte schaatsen, toch? Nou, dat vind ik een mooie afsluiter. De sneeuw vliegt rond je oren. Ik hoop aan de kijkers heel veel plezier aan dit gaan beleven. En dank je wel dat we hier aanwezig mochten zijn. Dank je en tot ziens. Ik wens de kijkers heel veel kijkplezier, alvast fijne feestdagen en een goed 2024.